Kijk, dit is een beschermd stadsgezicht. In het beschermde stadsgezicht wordt juist gezegd dat de kwaliteit van dit gebied is dat het groen en open is ten opzichte van de binnenstad. En als er in de binnenstad voldoende parkeerplek is, waarom zou je dan hier een grote parkeerplaats maken in het beschermde stadsgezicht? De nieuwe parkeerplaats komt hier op de Melkste Weide en biedt een mooie entree richting Deventer. En met het pontje zit je zo in de binnenstad. En het parkeren is bovendien nog gratis ook. Ideaal, maar niet voor de bewoners van de Worp. Je ziet dat het een heel open gebied is. Nu is het natuurlijk heel mooi groen. In de lente, in het najaar, in de winter is die gewoon kaal, want het blad gaat van de boom. Dus je moet voor je zien dat het een heel leeg veld is met alleen maar auto's erin, waaronder ook campers. Het is gewoon zonde van het aanzicht van de stad, van het land, van alles. De gemeente laat in een reactie weten dat er straks meer parkeerdruk komt op de binnenstad wanneer de parkeerplekken op het grote kerkhof gaan verdwijnen. En bovendien willen ze het wildparkeren op de Worp een halt toeroepen. Dat is op zich prima voor Deventer. Deze parkeerplaats die kan hier ook blijven staan. Het mag ook blijven als een soort overloopparkeerplaats bij de echte grote evenementen. Dat snappen wij ook. Hetzelfde als bij Okkerbroek Kermis is bij verspreken en dat daar een weiland in gebruik wordt genomen. Maar dat is heel wat anders dan dat je hier permanent een grote parkeerplaats maakt. Morgen dient een zaak bij de Raad van State. Hebben jullie er een beetje vertrouwen in als bewoners van de Worp? Nou, als zij er geen vertrouwen in hadden, waren we niet naar de Raad van State gegaan. Wij denken dat er gereden argumenten zijn om hier naar de Raad van State toe te gaan. Omdat wij dus vinden dat de gemeente op een slechte behoefteraming, op een verkeerde plek, hier een grote parkeerplaats gaat ontwikkelen.